A321neo is een heel fijn toestel om mee te werken omdat hij wijder is, het oogt overzichtelijker. Het is stiller in de cabine, er is wifi aan boord, het is modern, passagiers vinden het heel fijn. Dus dan maakt het voor ons ook een fijn vliegtuig om mee te werken. Met de A321neo vliegen we bijvoorbeeld naar Londen, naar Berlijn, Madrid, Barcelona en zo nog een aantal bestemmingen. De operationele voordelen zijn natuurlijk dat er een stuk meer passagiers in passen. Dus het is heel efficiënt om de A321neo in te zetten op de routes. Je ontmoet zoveel nieuwe mensen, zowel passagiers als collega's, verschillende culturen. Er komen zoveel leuke verhalen, maar soms ook verdrietige verhalen. En je kan zoveel mensen helpen, een mooi begin aan hun trip brengen. Dus dat is echt iets superleuks aan mijn beroep. Op deze vliegtuigen zijn er nieuwe motoren. Dat zijn de CFM LEAP Neo. Nou, dat staat voor natuurlijk New Engine Option. We willen zuinig vliegen en ook natuurlijk schoner vliegen. Het is meer avionic, meer computers. Troubleshooten is handiger om te doen. Het is handig om te werken. Het is een leuke vliegtuig en leuk om te sleutelen. Wij doen meestal de FA-checks. Dat is een base maintenance. En dat proberen we binnen 2 shift af te ronden. Dat is 16 uur. KLM is over de 100 jaar al bestaande bedrijf is. Gigantische mooie ervaring binnen de E&M. En dat vind ik toch wel leuker zelf over te nemen en verder mee te gaan. Daarom vind ik het bij de KLM echt mooi. Wij hebben natuurlijk met best wel een uitdaging werk. We hebben best wel verantwoordelijkheid en we doen een uiterste best dat ze veilig met het toestel van bestemming A, bestemming B kunnen komen. De grootste van de Europa-vloot, zeg maar. A321neo verschilt met andere toestellen, denk ik, totdat hij zuiniger en stiller is dan andere vliegtuigen op het moment. En daarom heeft denk ik de KLM ook voor dit vliegtuig gekozen. We zitten vandaag in mijn kantoor van de Airbus A321. Hij is echt voor vliegers gemaakt. Dat merk je natuurlijk in de instrumentatie, in de computers die er allemaal in zitten, allemaal om ons te helpen. De A321 gaat eigenlijk de 737 of gedeeltelijk vervangen. Ja, zoals ik al zei, groter, filler, zuiniger. Elke dag is anders, elke vlucht is anders. Nou, vind ik nog steeds heel erg leuk. En daar helpt dit nieuwe toestel ook weer mee. Het kunnen nog meer mensen naar nieuwe bestemmingen brengen. Dat is wat KLM eigenlijk altijd heeft gedaan natuurlijk. Blijf de droom najagen.